Mooie Horloges, we staan nog steeds op First Look 2013. En dit keer gaan we even een aparte power-up doen. We gaan namelijk niet zelf vertellen over games. Nee, we gaan mensen die het zelf aan het spelen zijn even laten praten over hun ervaring. Let's go, maar eerst het intro. Wat vinden jullie nou van die game? Ik vind het fantastisch. Ja, vergeleken met FIFA 13, wat is nou een beetje het nieuwe van FIFA 14? Dribbelsysteem, sprinten, is allemaal niet meer overpowerde spelers, zeg maar. Dat je team pakt en daarmee gewoon kan winnen. Kan nu met elk team even goed zijn. Oké, dus het gaat nu meer om de skills in plaats van de stats? Meer skills dan stats. Oké. En waarom zou je niet gewoon 13 doorspelen? Waarom zou je overgaan naar 14? Ik bedoel, zoveel verandering is er toch niet helemaal dan eigenlijk? Ja, in 13 was het altijd Real Madrid tegen Real Madrid. En mensen die niet zo heel goed waren, konden gewoon van je winnen. Doordat een afstandsschot met Ronaldo of sprinten met Ronaldo, je kwam overal langs. Dat was het eigenlijk. Oké, we zijn hier bij Assassin's Creed 4 bij de Ubisoft Lounge. En hier is de gozer gewoon lekker aan het spelen. Wat vind je nou van Assassin's Creed 4? Op het moment, fantastisch. Het speelt lekker. Controle is fijn. We zijn een beetje hetzelfde als de vorige game, maar dan iets nieuwer. Nou, wat vergeleken met Assassin's Creed 3, wat vind je nou de verbeterpunten? Hij is wat lekkerder, hij loopt wat lekkerder. Hij is wat smoother, zeg maar. Wat is jouw mening over de Naval Combat, dus het gevaar op zee? Dat is niet mijn favoriet, maar het is wel een leuke toevoeging. Het is iets anders. Oké, ga je de game kopen, denk je? Waarschijnlijk wel. Jongens, we gaan nu even kijken naar een onwijs gave nieuwe game die onlangs bijna binnenkort gaat uitkomen. Mag ik jou eens vragen over de game? Wat vind je over de nieuwe gameplay van het spel? Ja, ik vind het wel leuk. Het is wel, ja, ik heb het nooit eerder gespeeld, maar tot nu toe vind ik het wel lijp, ja. Ja, maar het is wel een mooie engine, mooie graphics. En heb je de voorganger gespeeld? Nee. Nee, helemaal niet, je bent helemaal nieuw. Ja, ik dacht gewoon van, oh, het ziet er wel leuk uit, maar het is ook best wel leuk. Wat, hoe heet het spel weer? Ik dacht Trouble in Terrorist Town. Oh. Of hoe heet dat? Counter-Strike. Volgens mij is het Counter-Strike. Volgens mij is die al uit, helaas. We lopen even naar de Logitech Boot. Hier is een heel nieuw spel. Het is een beetje met dans en het ziet er heel raar uit. Jongens, welk spel spelen jullie? Volgens mij heeft hij het wel naar zijn zin. Nou jongens, ik ga even heel hard praten, want we gaan nu binnen in de fucking dansboot van Logitech. Het is geweldig hier. Geweldig, het geluid is wel een beetje hard. Maar goed, elke game moet een beetje zijn eigen ding hebben. En ik zie geen fuck, want het is rook en het is mistig. Ben je te zien? Ben ik te zien? Ik denk het wel. We gaan lekker door met dansen, jongens. Achter mij staat een hele bekende voetbalspeler. Zijn naam is Messi. En wil jij weten waarom hij zo boos is? Heel simpel, want dit was het einde van deze power-up. Tot de volgende keer. Laat een groen duimpje achter. Abonneer op Bayern Town. En ik zie jullie volgende keer met een nieuwe video. Later.